Zo, goeiedag iedereen in West-Vlaanderen, meer bepaald hier de entree van Cadzand. Die afhangt van de gemeente Sluis. Dus Cadzand is perfect te bereiken met de fiets, natuurlijk met de auto, maar er is geen openbaar vervoer. Ik heb nog even gekeken, dus een busverbinding vanuit Hulst en omstreken naar hier is er niet, meer bepaald toch niet in het weekend. Gezellige horecapunten en dan hier ook een lokale kleine supermarkt. En daar ook verder ja, toeristische punten, souvenirshop en ook de mogelijkheid voor het huren van fietsen. En daar ook nog een slagerij. Dus er is wel degelijk hier voorzieningen op gebied natuurlijk voor het toerisme. Of mensen die komen voor een dag. Hè. Ja, een vorm hier van een elektrische step is ook wel bijzonder praktisch. Om kleine boodschappen te doen. Zo, ik ben aangekomen aan het strand hier van Cadzandbad. Dus de locatie is op 12 kilometer van Knokke-Heist, dus ja, vlakbij België. Maar op het gebied van mobiliteit mis ik wel de kusttram. Dus de tram meer bepaald met verbinding, ja, Knokke, de Pannen. De snelle verbinding, in principe zou die tram hier ook kunnen zijn. En dan heb je wel nog een mooiere verbindingspunt. Dus het is ook wel bijzonder aangenaam hier met de fiets. Ja, het is natuurlijk wel niet de ideale dag om aan het strand te komen zonnen. Nee, het was ook wel voorzien dat er regen was op vandaag. Maar ook wel de sfeer van de Noordzee hier terug te vinden. Vele boutiquen in het centrum, dus ook wel het volledige strandgevoel. Ook wel vakantiegevoel van mensen die hier komen. Het is iets anders, het is wel rustiger natuurlijk dan... vind ik persoonlijk, ja, Oostende en zo, maar bon, het is best aangenaam ook hier met de duinen, met de wandelingen dat je kan doen en de fietstochten.